Je bent bevroren bij mij, Harm. Ik weet niet of je mij hoort. Ja, daar is hij. Hi. Even. Ja, hij doet het. Ik zit nu op mijn mobiele telefoon. Oké, nou, we doen het even snel. We zijn direct begonnen. Hey, jij zit Ja, in Napels. Volgens mij was het eerst Napels zien en dan sterven. Klopt dat? ja, zoiets was het, hè? Jij bent vanuit Vietnam nu net geland in Napels? Ja, ik ben nu 26 uur onderweg. Oh, En ik moet nu nog 5 uur rijden. Dus ik denk dat ik alles bij elkaar ja, iets van 32 uur zometeen van deur tot deur bezig ben. Dus ja, dan ja. kom je nog eens ergens, hè? Ja, ja, je komt nog eens ergens, dat is waar. Hey, heb je nog de laatste tijd iets van de beurs of economie gevolgd? Jawel, jawel, jawel. Nee, ja, de afgelopen 24 uur niet dan. Ja, want een van de dingen die nu in het nieuws is de koperprijs. Die is meer dan $10.000 per ton. En de reden daarvan is dat Amerika, de Verenigde Staten, Trump, die zit eraan te denken om ook op koper importtarieven te heffen. En wat ze nu dus aan het doen zijn, is enorme hoeveelheden koper naar Amerika toeslepen om dat voor te zijn. Maar dat betekent dus dat de rest van de wereld nu geen koper kan krijgen. Dus die prijs die schiet omhoog. Ja, of dat nou terecht is of niet, maar het is wel waar dat het zo is. Het is alleen weer waanzin, maar goed, daar is dan weer eventjes het puntje. Het is en blijft een pannenkoek, hè, die man? Ja, ja, het wordt steeds erger en Ja, hè? het is toch wel vreselijk. Maar goed, hey, een van de andere dingen die van belang is de opkomst van BYD. We hebben het er al eens eerder over gehad, dat is die Chinese autofabrikant. En Ja, eigenlijk is het een batterijmaker die er een auto omheen heeft gemaakt. Niet zo heel veel anders als dat Tesla eigenlijk heeft gedaan. Maar die doen het ontzettend goed nu. En dat begint nu zich ook te uiten in de koers van de aandelen. Maar Tesla is nog steeds 5 keer hoger gewaardeerd. Dus ja, dat blijft dan toch wel. Maar een van de ja, voordelen van BYD is dat ze geen CEO hebben die nogal nadrukkelijk de pers zoekt. En dat is wel opmerkelijk, want tot een jaar geleden was het grote voordeel van Tesla dat ze een CEO hadden die zoveel de pers zocht. Want ze hadden altijd gratis marketing. Tesla. Ja, dat ja. is over. Aandeelhouders Tesla beginnen nu te morren. En er is nu toch wel sprake dat ze zeggen van die Musk die moet vertrekken. En ik denk dat dat inderdaad een goede zet zou zijn. Ja, ik vind Tesla. Ja, ik moet zeggen, ik ben en blijf toch wel gewoon erg enthousiast over het feit dat Elon Musk natuurlijk wel gewoon echt de ballen heeft om uiteindelijk gewoon grote risico's te nemen. En dat doet hij eigenlijk. Hè, hij maakt natuurlijk wel echt grote bets. Hè, hè, door bijvoorbeeld de hele hele automobielsector, zeg maar, wel op de schop te nemen. Met Starlink is hij natuurlijk wel heel erg bezig. ehm, met AI. En ik geloof wat dat betreft wel, hij heeft wel, denk ik, gewoon de beste intenties. Alleen, ehm, ja, hij neemt grote gokken waarmee hij groot kan verdienen. Maar ook af en toe, blijkbaar als de sentiment zeg maar, omslaat, het ook wel echt heel erg negatieve consequenties kan hebben voor de beurskoers. En ja, ik denk dat hij dat, ja, willen ze weten ook wel gewoon doet. Van ja, hij weet namelijk ook, denk ik, gewoon wel van, kijk, op het moment dat je eenmaal goede band hebt met het Witte Huis, dan heb je natuurlijk gewoon echt wel een hoop invloed. Je PR is natuurlijk gewoon op die manier gewoon goed geregeld. Kortom, ja, ik denk dat het wel van hem toch wel een calculeerd risico is om uiteindelijk deze weg in te slaan. En ja, misschien pakt het dan minder goed uit op de korte termijn. Maar ik moet zeggen, ik heb op zich wel gewoon bewondering voor hem. Ik denk toch wel dat hij nog steeds in ieder geval wel echt een ondernemer is, waar heel veel ondernemers een voorbeeld aan kunnen nemen. Ja, ik heb dan toch wel echt een andere mening. Want als neonazi die is, daar heb ik er geen echte achting meer voor. Ik weet dat hij hele goede dingen heeft gedaan. Maar dat zou je dan ook van Hitler kunnen zeggen. En dat zeggen we ook niet van Hitler. En nou weet ik, nu heeft Musk nog niemand omgebracht. Althans, denken we. Maar hij is nu wel onderweg met de bezuinigingen en dergelijke. Om mensen letterlijk de dood in te jagen.
En nou is het nog niet op een schaal zoals Hitler dat deed, maar hij is op de verkeerde weg ingeslagen. En ja, dan houdt het voor mij al direct op. En dan hoef ik geen Ja, Tesla meer, hoe mooi die auto ook is. En dan hoef ik hem ook nee, niet meer. Dan heb ik liever een alternatief op Starlink. Maar ja, hij heeft tot een jaar geleden, heeft hij echt door die ballen te tonen, echt heel veel gedaan. Alleen er is ergens een ja. knopje omgegaan bij hem. En vanaf dat moment is het hem wat mij betreft niet meer. Maar goed, ieder zijn eigen meuk erin. Maar voor mij heeft hij afgedaan. Dat, zolang dit zo is, is het wat mij betreft de dumps erin met hem. En ik hoop dat die bedrijven van hem dat die snel omvallen. Helaas. Of ze moeten hem dumpen. En dat zou voor Tesla, zou dat misschien wel eens heel goed kunnen zijn dat ze zeggen van hij gaat eruit. Hij is er wel aandeelhouder. Maar hij heeft geen invloed meer als CEO. En dan kan hij alleen als aandeelhouder nog invloed hebben. Ik denk dat dat voor Tesla heel belangrijk gaat worden. Hey, een van de andere dingen waar ik het over wil hebben is de rente. Fed heeft aangegeven dat ze de 2025 nog 2 renteverlagingen zien. Hoe zie jij dat? Ja, ik heb daar wel een hard hoofd in, heel eerlijk gezegd. Want de renteverlaging is natuurlijk vooral bedoeld om de economie te gaan stimuleren. Dan snap ik dat ze dat graag willen. Zeker als je kijkt naar de presidential cycle. Die president wilde er gewoon in het eerste jaar laten zien van kijk, ik ben er. En ik heb uiteindelijk gewoon een positieve invloed op de economie. Maar uiteindelijk denk ik gewoon, als er zoveel geld wordt bijgedrukt, is er inflatie. En dat zal, denk ik, uiteindelijk natuurlijk toch wel gewoon leiden tot een oplopende rente. Dus ik denk niet dat de Fed, zeg maar, ijzer met handen kan breken. En dat uiteindelijk natuurlijk toch wel gewoon de rente verder zal oplopen. Ja, nou, helemaal mee eens. Het is vooral praten wat ze nu doen en eigenlijk de rente omlaag praten. Maar ik zie het niet gebeuren dat ze die rente inderdaad daadwerkelijk nog gaan verlagen. Of ze moeten wel stronteigenwijs zijn, net zoals Erdogan dat was. En dat heeft ook niet goed uitgepakt voor de Turkse economie. Dus in die zin, ik denk dat het inderdaad alleen maar veel praten en weinig wol is. En ja, goed, ze moeten wat. En dat is de enige macht die ze dan hebben, van we zeggen wat. Hey, het laatste dingetje waar ik het over wil hebben is leren beleggen masterclass 3 april. Wat gaan we Ja, allemaal doen? ja, we hebben natuurlijk gewoon in de afgelopen weken natuurlijk wel regelmatig wat dingetjes laten vallen van hoe kun je nu van omgaan met deze situatie. Want ja, er is natuurlijk best wel wat gaande. En ja, we hebben de koppen bij elkaar gestoken, twee kale koppen. En gekeken van wat kunnen wij nu doen om uiteindelijk gewoon een heel mooi programma te maken. Nou, daar hebben we volgens mij een heel mooie template voor gemaakt. Pagina's vol met een heel mooi plan. En het doel daarbij is in ieder geval om mensen te laten zien hoe je in deze crisistijd ja, jouw portefeuille op een zinvolle manier kunt structureren. Zodat je niet alleen gaat zorgen dat je ja, deze storm doorstaat, maar ook ervan kan profiteren. Er zijn namelijk een aantal sectoren die het gewoon heel goed doen. Hè. Denk bijvoorbeeld aan de goudsector, hè, de goudmijnen. Denk bijvoorbeeld aan hoog dividend aanleggen, zoals de dividendaristocraten. Denk bijvoorbeeld aan, waar wij het al weken over hebben, is de Europese defensie-industrie. Dus er zijn absoluut kansen. Alleen ja, je moet ze dus wel zien. Ja, en we gaan het dus over beleggen hebben, breed beleggen. Voor kleine beleggers, startende beleggers en al ervaren beleggers. Dus het is echt voor iedereen de bedoeling dat we dat doen. Want iedere belegging die we doen, die kan je doen in een indexfonds. Maar je kan het ook in individuele fondsen doen. Hoe meer geld je hebt, hoe makkelijker het is om individuele fondsen te pakken. Dat wil niet zeggen dat het beter is. Want indexfondsen hebben een groot voordeel. Namelijk, je pakt ineens alles op. Daar hoef je niet over na te denken. Maar ja, we willen het oppakken voor iedereen. Dus als je je nog niet hebt opgegeven voor de masterclass, onder de beschrijving of in de beschrijving van deze video zal er een link staan waar je je kan opgeven. En ja, deel die link ook met anderen waarvan je denkt dat die het interessant vinden om het te hebben over beleggen. En op een goede en degelijke manier beleggen. Want ondanks dat het dus misschien wel slecht gaat met de economie en met de beurs, gaan wij aantonen dat je ook dan nog steeds winst kan maken. En ik moet zeggen, vanuit persoonlijke ervaring, op momenten dat de beurzen in elkaar knallen, heb ik mijn beste tijd. En juist op het moment dat de beurzen alleen maar omhoog lijken te gaan, dan blijf ik achter. En ja, dat lijkt dan niet zo handig te zijn, maar achteraf gezien doe ik het dan toch wel heel aardig, denk ik. En ik ben ook met niks begonnen. En nu heb ik iets meer als, dat ik, als niks. Dus in die zin denk ik dat ik wel enige ervaring heb. Ik ben begonnen in 1987. Jij volgens mij ook, toch? Ja,
Ja, klopt. En Ja, dus we hebben ja, al dus enige jaartjes onder onze. Ja. ja, aardig wat blauwe plekken en bloedneuzen opgelopen onderweg, geschaafde knieën. Maar dat is natuurlijk ook gewoon een kwestie, zoals Mohammed Ali altijd gewoon zegt, zolang je maar één keer vaker opstaat dan je neergaat tegen de canvas, win je de wedstrijd. En wij zijn wat dat betreft door schades van toch wel wijs geworden. Wij zijn uiteindelijk elke keer net weer iets vaker opgestaan dan dat we neer zijn gegaan. En we gaan in ieder geval dus op 3 april dus ook delen. 10 verschillende pijlers, 10 verschillende strategieën hoe je succesvol kunt beleggen. Dus ik denk zeer waardevol. Dus ja, meld je aan voor deze masterclass. En ik denk in ieder geval dat het niet alleen heel erg leuk, maar ook heel erg interessant gaat worden voor, wat je zegt, voor beginnerbeleggers, maar vooral ook voor mensen die in deze tijd hun portefeuille op een goede manier willen gaan structureren. En het mooiste nieuws is dat die masterclass nog gratis is ook. Is ook nog helemaal gratis. Ja, ja. Ja, Dus dat, ja, ja, dus ik heb er ontzettend veel zin in. Dus we gaan er wat heel moois van maken. ja, veel mooier kunnen we het niet maken. Hè? Oké, hey, Hey, dankjewel. Jij nog een prettige graag reis gedaan. vandaag en dan spreek ik je volgende week. Ja. Ja, daarom. Ik mag nog eventjes zo'n 6 uur nog rijden. Na nu in 36 uur onderweg te zijn. Dus uiteindelijk ja, zie ik een hoop van de wereld. Ik moet zeggen, het is wel afgelopen pittig, maar met een beetje koffie erbij hou ik mezelf wel op. Dus Oké, volgende week in ieder geval ja, vanuit Italië. Dus ja, dan graag tot dan. oké. Hey, bedankt. Houdoe. Oké, houdoe.